Zo, daar zijn we weer. Ik pak de fiets. 19 juni hebben we een sponsortocht voor een kleuterschool. Kleuterscholen in Indonesië. De zending financiert dat en het onderwijzend personeel heeft ook geld nodig om bijgeschoold te worden. En daar organiseren we vanuit Oase een fietstocht voor. Een fietstocht langs heel veel christengereformeerde kerken. Het is nog lang geen 19 juni, maar ik ga alvast een deel daarvan fietsen. En ik neem jullie mee. En ik hoop ook een van de christengereformeerde kerken vandaag aan te doen. Nou, ik hoop dat het een mooi filmpje wordt. En ik hoop dat u enthousiast wordt om mee te doen of mee te geven voor het goede doel in Indonesië. Zo, dit was de eerste etappe. Dokkum, Bartleheem. Tegenwind, maar uiteindelijk toch gered. Nu onderweg naar de volgende. Zo, jongen, dat was een stuk fietsen. Hadden jullie niet verwacht, hè, dat ik nu hier zou zijn? Ik eigenlijk ook niet. Ik ben maar gaan zitten, want alles doet pijn. Maar dit heb ik ook weer gehad. Zo, opeens ging ik als een speer. Ik had nooit verwacht dat ik hier terecht zou komen. Het is me wel gelukt. Maar ja, je weet hoe het gaat. Je gaat ergens naartoe, maar je moet ook weer terug. Nu, volgende plek voor Dokkum is Zwagerwesteinde. Ik stap op de fiets en dan ga ik mooi naar Zwagerwesteinde. Misschien hebben ze wel een bak koffie. Hey, tot straks! Alexander. Hartelijk welkom. Ja, we mogen elkaar een hand geven. Nee. Hier ben je dan. Daar zijn we dan eindelijk in Zwagerwesteinde. Zal ik je een bakje in doen? Heerlijk. Goed. Ik durf het bijna niet te vragen. Nou, maar het staat er klaar. Wat mij betreft de laatste kerk die we nu aandoen. En vanaf hier fiets ik weer terug naar Dokkum. Het laatste stukje nog even. Het laatste stukje. Ja. Nou, een lange tocht geweest. Je voelt hem wel zitten. Ja, dat geloof ik best. Ja. Tot gauw. Doei. Oh, zo hé. Dat voel je. Jongens. Oh. Hey, hoi. Nou, dat was een prachtig mooi tochtje. Het is gelukt. Het is mij gelukt. Ik heb genoten. Nu jullie nog. 19 juli voor het goede doel. In Indonesië. Fiets mee of doneer. Tot ziens.